Vandaag zijn we in het mooie dorpje Nieuwe Horne. Wij gaan hier de dorpsloop 2023 doen en wij gaan nu even op zoek naar de start. We hebben de plek gevonden waar we ons startnummer op kunnen halen en dit is in dorpshuis de Kiekenhof. Wij gaan nu naar binnen en we gaan ons startnummer ophalen. Jongens, dit is nog nooit eerder gebeurd bij Ross of Running Channel, maar wij zijn de eerste die zich gaat inschrijven. Ik ben benieuwd hoeveel er meedoen. Het lijkt mij een prachtige loop. We gaan het allemaal zien. Volgens mij zijn we bijna bij de inschrijving. Nou, ik heb de plek gevonden waar we ons startnummer op kunnen halen, dus we gaan even kijken of ze hem ook hebben. Hi. Hi. Rassing, de 10 kilometer, start nummer 6. Wij gaan hem even opdoen. Nou, we hebben de headcam weer op, we hebben de start bereikt, we gaan nu rennen. Geniet van de run jongens, tot bij de eerste pitstop. Ja, daar gaan ze, 10 kilometer.
fiery dream. No one else can see us. So let us dance the night away.
Nou, we zitten op de 3 kilometer, jongens. Hartstikke lekker, maar ook hartstikke warm. Ja, zonnetje schijnt weer aardig zoals je kan zien. En ja, een heerlijk portie hitte. Er zijn er heel weinig lopers, dus ik hoop niet dat er te veel ervaren lopers zijn. Anders krijg ik die bezemwagen ook nog achter mij aan. Maar volgens mij waren we met een mannetje of 30, 40 voor de 10 kilometer. Dus ja, even afwachten. En waar je niet op moet afwachten, is eventjes abonneren op mijn prachtige kanaal. Like de video en druk even op het belletje. En ga veel meer mooie loopjes zien. En ja, wij gaan weer een stukje verder. En wij spreken elkaar bij het eerste drinkpasje wel weer. Want dat was nog maar 1 kilometer, hoorde ik. Dus tot dan. Jodel. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. My way.
Ja hoor, daar is hij dan. Mijn favoriete onderdeeltje, zoals ik al vaker zeg, van de helft van de run. Het drankpasje. Nou, we gaan... Ja, lekker, glaasje water. Gaan we even lekker van genieten. Een heerlijk, heerlijk glaasje water. Moet hier ook direct de bocht om. En kijk eens even door mijn headcam. Wat een prachtig beeld we hier hebben. Nou, die kant van die rivier ga ik straks even aflopen. En ja, nog 6 kilometer te gaan dus. Heerlijk. Lekker dagje ook. Even alles opdrinken. Oh. Oh. Nou, komt ook wel een snelle Jelle van de 15 aan. Die heeft geen zin in drinken. Nou, of geen tijd. Kan ook. Nou jongens, wij nemen altijd even de tijd. Ik ga er weer voor. En we zien elkaar bij gegarandeerd de volgende pitstop weer. Want het is warm. Heel warm. Jongens, tot later. Yo!
a generation of my time. There is nothing we can do. Nou, we zitten nu ongeveer op de zogeheten 4 mijl. Dus nog 3,6 kilometer te gaan. En dan hebben we hem alweer gehad. Hele berg met koeien, zoals je ziet. Prachtig. Al die weilandjes. Ja. En wat ik al zei, nog maar ongeveer 3 kilometer. Maar door de warmte heb ik het wel een beetje zwaar. Oh, ik zie bij deze dat de camera het ook een beetje zwaar heeft van vocht. Even poetsen, jongens. Excuses. Excuses. Zo, weer duidelijk in beeld, zoals het hoort. En ja, mijn interne navigatie zegt dat ik straks wel weer rechtsaf moet ergens. Maar de pijltjes zullen mij wijzen. Ja, wat ik zeg, ik zit er vol in de zon. Het is hartstikke warm. Het zweet drupt me in de ogen. En ja, we gaan zien hoe rood de oogjes zijn bij de afsluiting. Want ditmaal geen speciaal biertje. Nee, ditmaal krijgt Jan een heerlijk gratis glas bier van het prachtig mooie dorpshuis hier. Ja, dat is mij aangeboden omdat ik de boel zo leuk loop te filmen. Nou, hey, komen nog mensen achter mij aan gelukkig. Jampie is niet de laatste, jee. Of die zijn van de 15. Ze lopen wel heel hard. Nou, dan ben ik net zo snel als een van 15 kilometer. Jongens, ik ga een stukje verder. Wij spreken elkaar of bij de finish. Het is nog 3,5 kilometer. Of bij het laatste pitstopje. Mocht dat zo zijn, zal dat rond de 8 kilometer zijn. Jongens, tot straks. Ik zeg, zoals altijd, jodol. Like a drug, I am hooked on you. And
my mind just to keep this moment till the end of time. Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my mind, your hands around my waist, just let the music play. Like the drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, we zitten nu bijna op de 8 kilometer. Ik heb aardig wind tegen. En ja, het is niet zwaarder dan vorige week. De muur van Emmen. Want dit is Friesland. Plat gebied dus. Maar het is wel even nu tegen de wind in. En dan tegen het zonnetje inlopen. Ja, zwaar. Maar zaterdag Hilversum City Run.
twee rondjes van 5 kilometer dwars door de stad van Hilversum City Run. Ik verwar mij allemaal weer. Ik bedoel de Hardenberg City Run, jongens. Wij gaan door stad Hardenberg heen lopen. En dit is, het zijn twee rondjes van 5 kilometer ga ik doen. Dit is op zaterdagavond, dus de temperatuur zal ook wel wat meevallen. Al is het wat warmer. Maar ik denk niet dat het zo warm is als nu. Deze loop begon namelijk om 3 uur, 's middags. Ja, dat is wel redelijk het warmste van de dag. Nou, ik zie dat wij nog een heel klein stukje door het mooie, grote, uitgestrekte weiland gaan. En daarna gaan wij de bossen weer in om weer uit te komen in het prachtige, pittoreske, nieuwe Horne. Dat wat vlakbij Heerenveen ligt. Nou, jongens, Jampie gaat op naar het bos. Ik denk dat ik hem nou in één keer uit ga lopen richting de finish. Het is nog 2 kilometer. Doe hem ook wat rustiger aan dan normaal. En dan moeten we dat toch op een gemakkie redden. We hebben die halve marathon Vlieland ook al gedaan. Een halve marathon berenloop in onweer en stortregen en hagel. Dus het moet lukken. Jongens, tot straks. Ik zeg, tot bij de finish. Jodel. If my highs are highs, my lows are low. Need to blow off some steam to get back up. I'm not someone you should cheat on. 'Cause when I come back strong. Raise your glass to the sky. Let's toast to that. All these people can stare. I don't care about that. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my pity party. I'll do just what I want, yeah. I'll dance on top of the bar. I won't come down on it. Yeah, I'll just do what I want. This is my pity party, pity party. I'm gonna drink all night and then I'm gonna let the tears fall down. I'm gonna dance all night. Yeah.
9 kilometer. En ik zit even in de schaduw in het bos. Ik kan het gebruiken, want ik zag net mijn hartslag even. En die ging voor de eerste keer over de 190. Ja, en dat terwijl ik nog redelijk rustig aan loop. Ik weet niet wat dat is. Ik heb goed geslapen, rustig aangedaan gisteren. Alleen na de muur van Emmen even niet meer gelopen. Dan een paar steekjes in de knie. Ik denk even één training overslaan, anders zit ik weer met de wedstrijden. Maar ja, niets aan te doen. En wij gaan die laatste kilometer gewoon even trotseren. En dan gaan we naar dat heerlijke biertje toe. Oh, er komt even een motormuis langs. Nou, kan ik weer wat benzine, gas om inademen. Heerlijk, dat helpt. Nee, ik zal die laatste paar honderd meter eens even trotseren. Daar zit mijn hartslag nu op, nog steeds op de 169. Nou, ik zal maar eens even naar de dokter binnenkort. Jezus. Jongens, ik zie jullie nu echt bij de finish. Wij komen zo het dorp alweer in. En dan is het een paar huisjes voorbij en finish. Tot zometeen. Yo, dol.
Dat was hem dan. De 10 kilometer dorpsloop Nieuwe Harne. Wij gaan nu het dorpshuis in voor ons biertje. Tot zo! Dat was hem dan. De dorpsloop in Nieuwe Harne. Een prachtige loop van bijna 10 kilometer. Het was warm. Het was redelijk winderig aan het eind. Maar voor een allereerste loop was dit een prachtige loop. Volgend jaar, jongens, gaan we hem ook doen. Ze hadden nu 150 aanmeldingen. Laten we dat volgend jaar 300 van maken. Vergeet even niet, jongens, eventjes abonneren op mijn kanaal. Druk even op die likebel. Druk even op de like button. En druk even op het belletje. Volgende week gaan wij meedoen aan de Hardenberg City Run. Wat ik al zei in de video, het is 2 rondjes van 5 kilometer dwars door de stad heen. Nou, dat kan alleen maar een prachtige loop worden. Dit is ook al over 2 dagen. Het is nu Hemelvaartsdag. Deze video komt ongeveer, komt morgen online. Voor mij morgen, voor jullie nu. Dat is op vrijdag en dan komt waarschijnlijk zondag de Hardenberg City Run online. Prachtig. Wat ook prachtig is, is wat wij gekregen hebben van Dorpshuis Kiekenhof. Dorpshuis Kiekenhof, dat ligt in Nieuwe Harne. Hier hebben wij ook ons startnummer op mogen halen. En wij hebben een prachtig en heerlijk pilsje gekregen. Het is het oude, vertrouwde Hertog Jannetje. Ja. Deze hebben we al wel vaker gehad. Ook even geen speciaal biertje. Dat gaan we zaterdag weer doen. Maar Dorpshuis Kiekenhof, hartstikke bedankt voor dit pilsje. Wij gaan ervan genieten. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de video. En ik kan alleen maar zeggen, jongens, geniet van de week, geniet van het weekend, geniet van het leven. En tot bij de volgende Rosso's Running Channel. Proost!